De Extra meldt vandaag dat het bedrijf Curacare Health & Beauty Holding en 5 boutica's die daaronder vallen uitstel van betaling hebben aangevraagd. Deze hebben ze ook daadwerkelijk gekregen, ook is er een bewindvoerder aangewezen. Maar opmerkelijk is dat de bedrijven zeggen dat ze grote schulden hebben omdat de overheid keer op keer probeert de kosten in de medische sector zo laag mogelijk te houden. Dat heeft de bedrijven volgens eigen zeggen in een slechte positie gebracht. Het Curaçaose parlement is gisteren akkoord gegaan met een wijziging in de vergunning-landsverordening. Dat betekent dat de oude regel uit 1949 is verdwenen. Die regel was discriminerend voor vrouwen. Volgens de regel moest er elke keer toestemming worden gevraagd aan de overheid om een vrouw aan te nemen in de horeca, zoals in een restaurant of bar. Voor mannen gold die regel niet. De huidige minister van Economische Ontwikkeling, Giselle McWilliam, diende hiervoor eind 2017 een wetswijziging in. Op Curaçao hebben sinds 10 oktober 2010 in totaal 74 ministerwisselingen plaatsgevonden. Dat meldt de vereniging Bedrijfsleven Curaçao. Volgens de vereniging is er hierdoor geen sprake van noodzakelijke continuïteit op het eiland. De VBC noemt de vele ministerwisselingen een van de hoofdoorzaken van de economische krimp van de afgelopen jaren. De Extra meldt vandaag de namen van 2 mogelijke kandidaten om Merlin Alcaravallé op te volgen als minister van Onderwijs. Zoals bekend trad Alcaravallé op 27 januari af. De eerste naam die wordt genoemd is die van Lisette van der Moen-Gamers. Zij is al jarenlang directeur van het Rooms-Katholiek schoolbestuur, maar zou op het punt staan om met pensioen te gaan. De andere naam die wordt genoemd is die van Maurina Esprit. Zij was 3 maanden lang minister van Onderwijs in 2017 toen ze werd gesteund door onafhankelijk staatslid Kassan Danawi. De politie heeft dinsdagavond bij de Cerro Fortunaweg een alcoholcontrole gehouden. Er zijn in totaal 25 auto's gecontroleerd. 2 chauffeurs zijn gearresteerd omdat ze achter het stuur zaten met te veel drank op. 1 chauffeur kreeg een boete voor rijden zonder rijbewijs. Het Openbaar Ministerie en de politie op Curaçao zijn bezig met verschillende acties om het verkeer op Curaçao veiliger te maken. Gisteren werd deze foto verspreid. Het laat een man zien die op de Julianabrug op een gevaarlijke manier op zijn quad rijdt. De politie benadrukt dat dergelijk rijgedrag zeer gevaarlijk is, niet alleen voor de chauffeur, maar ook voor de andere weggebruikers. Ze vragen de man zich zo snel mogelijk te melden bij het verkeersdepartement op de Winston Churchillweg. De Venezolaanse interim-president Juan Guaidó is gisteren door de Amerikaanse president Donald Trump ontvangen in het Witte Huis. Veel westerse landen, waaronder de Verenigde Staten, zien de huidige president Nicolás Maduro graag vertrekken en steunen oppositieleider Guaidó. Die benoemde zichzelf vorig jaar tot interim-president en vecht sindsdien om de macht in Venezuela.